La venta de fuegos artificiales ha comenzado en los Países Bajos probablemente por última vez antes de su prohibición en todo el país. Dit is denk ik het laatste jaar afsteken en dan is het klaar. Se espera que el año que viene entre en vigor una nueva ley ya aprobada por las dos cámaras del Parlamento que prohibirá su venta. La gente puede comprar fuegos artificiales de consumo permitido hasta la noche del miércoles 31 de diciembre. Los grupos del sector afirman que los pedidos anticipados son más elevados de lo habitual y los minoristas esperan fuertes contraventas. Algunos clientes se muestran decepcionados por la prohibición, pero también comprenden los problemas de seguridad. Ja, eigenlijk wel jammer. Toch van traditie, vind ik. Ik vind het op zich wel jammer dat het een beetje fysiek wordt door een kleine groep. Maar voor deze jongens het een kleine vuurwerk kan volgens mij niet zo kwaad. Maar ja, het is wat het is. Ik zou zeggen dat de politiek onder druk heeft gereageerd, denk ik. Tuurlijk, we vinden altijd ongelukken plaats, maar de meeste ongelukken gebeuren in mijn optiek met illegaal vuurwerk.